Lucas de Geer, er wordt achter de schermen druk gewerkt aan een nieuw album. Hoe staat het ermee? We zijn net begonnen. We hebben nou een aantal nummers klaar. En ik denk dat er is met een week of 2 denk ik, een nieuwe single vanaf komt. En verwachten het album in oktober. Als jullie een aantal jaren terug begonnen, min of meer bij toeval een liedje geschreven achter de keukentafel. Hoe was die vlucht de afgelopen jaren? Hoe is dat gegaan? Ja, het is natuurlijk achteraf wel heel snel gegaan. En het was, dat is het rare, het was nooit de bedoeling van ons om bekend te worden. We stonden op bruiloft van partijen, beraderieën, feesttentjes. En zo in één keer dan heb je zo'n hit regionaal en dat gaat helemaal landelijk. En dan word je steeds bekender en bekender. Je wordt in één keer bandartiest, zonder instrument. Ja, en dan gaat die vlucht gaat steeds maar door. Maar we hebben er heel veel zin in. En die bevalt nog beter dan 5 jaar terug. Hoe is het om altijd met je man onderweg te zijn als echtpaar? Jullie hebben toch ook ruzies en meningsverschillen onderweg? Ja, behalve de tijd dat we weggaan. Als ik zeg we moeten om 8:30 weg, dan is het 8:15 en dan zeg ik, kom nou, moeten weg. Als vrouw heb je natuurlijk meer te doen als man. Jullie hebben nooit meningsverschillen of niet over de muziek? Nee. Nee. De nieuwe nummers, we krijgen van diverse tekstschrijvers nieuwe nummers aan. En dan grijp je gelijk op de bepaalde liedjes dat je zegt van hé, dat is net wat voor ons. En dan zijn we het altijd gelijk eens. Ja. Dat is het rare. Maar... En als we een keer een woordenwisseling hebben en je gaat optreden, na de optreden is het altijd over. Het is eigenlijk zo iedereen die af en toe zijn woordenwisseling heeft met zijn vriendin de muziek in moeten. Ja, eigenlijk wel ja. Echt wel. En naast zingen nog een andere hobby, het fokken van, je gaat chihuahuas fokken? Ja, dat klopt. Ik heb een kennelnaam sinds kort en dat is mijn lust in mijn leven. Naast muziek dan. Ja. En hoe is dat te combineren? Want chihuahuas zijn wel honden waar je ontzettend veel aandacht aan moet besteden. Ja, kijk, door de week zijn we toch vrij veel wel thuis. En als we weg zijn, heb ik mijn kinderen thuis zitten. Dus die honden zijn nooit alleen. En wat wordt de naam van de kennel? Best of Doggies. In Oude Pekela. In Oude Pekela.